Hey, hallo allemaal. Ik zou wel eens een keer op reis willen. Jij ook, Borrie? Want wij hebben hier zoveel koffers. En weet je wie er ook op reis zou willen? Want daar gaat het verhaal van vandaag over. De slak. En hij wordt geholpen door een walvis. Dus het verhaal heet De slak en de walvis. Dit is het verhaal van een kleine slak en een walvis wiens staart uit het water stak. Dit is een rots waar bier aan kleeft. En dit is een slak die de kriebels heeft. Ze glibberde rusteloos over de rots. Ze luisterde naar het bedaarde geklots van de zee op de stenen tot ze besloot: het water is diep en de wereld is groot. En ik ben klein, maar vol goede zin, ik ga de wijde wereld in. De andere slakken riepen uit: wat wou je doen? Wat een dom besluit. Wij slakken zijn traag en veel te klein. Wij horen te blijven waar we zijn. Te klein en te traag, zei de slak. Wel nee, ik reis gewoon met iemand mee. Ze ging er vandoor en maakte een spoor. Een sierlijk spoor in het zilvergrijs. Wie neemt mij mee op wereldreis? Hé, Porrie, wat een slimme slak. En dit is een bultrugwalvis bij nacht. Het is vloed en de golven kabbelen zacht. De walvis zingt over verre landen, eenzame eilanden en stille stranden. Riffen en rotsen en klippen en baaien, stormen die woeden en overwaaien. En dit, kun je zien wat dit voor geval is? Dit is de staart van de bultrugwalvis. Hij tilde hem langzaam op uit de zee en zei: stap maar op, slak, dan neem ik je mee. En dit is de zee vol sneeuw en ijs, die wiegde op de slak op wereldreis. Op klotsende golven naar warme landen, met hete vulkanen en zonnige stranden. En dit zijn golven, vol vrolijk en schuimig. Ze rolden en dolden en dansten onstuimig. De slak op de staart kroop steeds verder omhoog, maar ze hielden het helaas niet droog. En dit is de bodem van de zee. De staart ging omlaag en de slak daalde mee. Ze zag kleurige vissen met zwierige vinnen en hapgrage haaien zonder kinnen. O, Paborrie, ik ben bang voor haaien. En dit is de hemel, helder blauw en strak. Geen wolkje aan de lucht, dacht de slak. Een prachtig strand en een tropisch bos. Maar plotseling barstte het onweer los. De wereld sidderde van angst en de slak op de staart was het allerbangst. Toen een donkere lucht was opgeklaard, zei de slak op de bultrugwalvisstaart: hoe beter ik de wereld ken, hoe meer voel, hoe klein ik ben. En op een zekere dag in een drukke baai stuitte ze op een stroom van lawaai. De walvis werd duizelig en dobberde rond en raakte met zijn buik aan de grond. Oh, dit is het strand bij afnemend tij. En hier ligt de bultrug er aangespoeld bij. Snel, riep de slak, naar het water terug. Ze trok aan zijn vinnen en ze klom op zijn rug. Vooruit, werk eens mee. Maar de walvis zei nee. Jij bent te klein en ik ben te groot. Het moet, zei de slak, straks ga je nog dood. Ze duwde en sjorde en ze hijgde ervan. Maar toen had ze een plan. Dit is de schoolbel. De school gaat beginnen. Kijk, alle kinderen rennen naar binnen. En dit is juffrouw. Dag allemaal. Vandaag doen we lezen, rekenen en taal. En dit is het schoolbord, zo zwart als roet. En dit is de slak. Kun je zien wat ze doet? Kijk, een slak, riep kleine Bob. Niet wegjagen, juf, ze schrijft iets op. De slak ging door en ze maakte een spoor. Ze schreef met haar zilveren achterkant: bultrugwalvis op het strand. Kijk, alle kinderen rennen naar buiten. En dat is de brandweer die water komt spuiten. Oef, zei de walvis, zo'n douche doet me goed. En daar een poosje daarna kwam gelukkig de vloed. Die droeg hem mee naar volle zee en uiteraard ook de slak op zijn staart. En toen ze weer in de haven kwamen, riepen de andere slakken tezamen: wat ben je gegroeid en wat vliegt de tijd? Hoe was het? Ben je die kriebels weer kwijt? De bultrugwalvis en de slak
vertelden de slakken op hun gemak over ijzige bergen, hete vulkanen, tropische stranden, oceanen, flitsende bliksem, rollende donder en niet te vergeten over het wonder van hoe een slakje, traag en klein, een grote held had kunnen zijn. Het werd stil. De bultrugwalvis stak zijn staart omhoog en slak voor slak kropen de slakken op zijn staart. Dag wereldreizigers, een goede vaart. Nou, die gaan op een heel mooi avontuur. Wat denk je, Borrie? Zullen wij binnenkort ook op avontuur gaan? Tot de volgende keer allemaal. Doeg!